Dit is Talk to Me, de talkshow via Kulturu TV. Mijn naam is Raap Pengel en vandaag heb ik een bijzondere gast in onze talkshow. En deze gast is net zoals velen van ons een kritische meneer, een kritische man naar Suriname toe. Hij heeft zijn hart aan dat land verpand, maar woont al heel lang niet meer in het land. Hij woont in het noordelijk deel van Nederland, Groningen. Zeer toepasselijk. Maar waarom toepasselijk, dat gaat u zelf aan u vertellen. Zijn naam is Carlo Steinbach. Goedendag en wees welkom, mijn heer Steinbach. Dank u wel. Meneer Steinbach, ik heb het net aangegeven. U bent zeer kritisch naar Suriname toe. U komt uit Suriname, lang geleden aanbeland in Nederland. Hoe lang geleden is het dat u Suriname verlaten heeft? Nou, om eerlijk te zeggen, exact in 1960 vertrok ik uit Suriname. Toen was ik 18 jaar. Dus nu ben ik bijkans 63 jaar in Nederland. Maar ik voel toch voor Suriname, ja, ik heb nog een zus daar wonen, die andere is overleden. En ik heb nog heel veel familieleden en een paar vrienden in Suriname. En dat steekt mij, soms als mensen het over Suriname hebben, schiet ik vol. Ik heb heel veel moeite met wat er nu gebeurt vandaag de dag in Suriname. Ja. Wordt al een brok op een nazi geleid. Ja, ja. En dat hoeft niet zo te zijn. Een brok op een nazi. U heeft heel veel kritiek inderdaad. Maar wat is de grootste kritiek die u heeft op Suriname van vandaag de dag? Bijvoorbeeld, als we het over politiek hebben, dan heb ik bijvoorbeeld een vicepresident die van voren niet eens weet dat je van achteren leeft. Die man is meer bezig met zijn koningschap, wat hij zichzelf heeft toegeëigend met zijn familie en zo. Die man heeft helemaal geen kaas gegeten van vicepresident, wat hij zijn functie is. Waarom moet die man dat zijn? Ja. Begrijpt de Suriname niet dat deze meneer niet geschikt is om in het centrum van het beleid van Suriname te zitten? Zoals ze vaak zeggen, het hoogste staatscollege in Suriname. Maar dat is het niet, met zo'n laaggeletterde, zeer laaggeletterde ook. Ik heb er moeite met deze uitschot. Deze meneer is veroordeeld voor drugs. Nederland, zowel Frans-Guyana. En toch zien we die meneer als een geweldig iemand. Nee, deze meneer moet uit het centrum. Daarom heb je waarschijnlijk geen investeerders die naar Suriname komen. Ja. Want ze willen niet met uitschot zitten. Of met criminelen, om het juiste woord te gebruiken. Maar je zou je kunnen afvragen, meneer Steinbach, hoe komt die man daar te zitten? Hij is niet op een mooie zondagochtend opgestaan en daar naartoe gelopen. Er heeft zich toch wel iets voor gedaan. Hij is gekozen. En hij zit niet zomaar daar. Is het... Dat klopt. Maar als president Santokki echt oprecht was, dan zou hij hem op zijn minst aanspreken van, brother, het is wel leuk. Je hebt eerst voor voorzitter van de Staten gekozen en nu koos je voor vicepresident. Gewoon net als in Nederland, je bent niet geschikt voor, brother, en dan gaan we je daar niet voor accepteren. Punt. Ja. Nee, maar men doet dat niet. Je kan wel 10.000, 100.000 man achter je hebben, maar je bent niet geschikt voor deze functie. Wegwezen. Ja. U heeft de naam laten vallen van meneer Santokki, de president van het land. Hij gedoogt hem, hij heeft het laten gebeuren. Maar u heeft ook kritiek op meneer Santokki. Wat is dan de kritiek die u heeft op meneer Santokki? Ja, hij is meer bezig met zijn familie en vrienden bezig. Kijk, bijvoorbeeld, ik ga een voorbeeld geven. Er is er een politiebureau gebouwd in Suriname, niet of in aanbouw zijnde. Ja. Wie was de aannemer? Want meneer Santokki, die schrijft geen gunningen uit. Hij zegt, jij doet het. En als je gunningen zou uitschrijven, volgens Nederlandse normen, dan is het de laagste inschrijver. Die krijgt de functie toebedeeld. Het is niet minder dan de hoogste gunner. Nee, in Suriname wordt de gunning gedaan aan de hoogste bieder.
aanbieden, inschrijven. Dat hoort niet zo te zijn. Anders zo goed doen. Wat is het verschil? Want een verschil met misschien het gemiddelde bedrag, dan moet die meneer schuiven onder de tafel. Ja. Anders krijgt hij het niet. Normaal dan gun je het niet het hoogste inschrijver. Maar een van de lage, nee, Suriname is de hoogste. Want Amonisang, een verschil in wordt onder elkaar gedeeld. En daar heb je ook familielid van Santoki. Die was bezig met de bouw van het politiebureau. En men heeft het afgekeurd. Wat zeggen kenners, dus ingenieurs of hoe nog die anderen noemen, architecten, die vinden van nee, dat gebouw is goed. Je moet alleen maar aanpassingen aanplegen. En dan verder gaan met de bouw. Nee, we gaan het $3 miljoen tegenaan gooien om het te slopen. En diezelfde man die het gebouwd had, mag het slopen en weer bouwen. Dus die meneer in Mekinyang, dat is Mekinyang hoe het went of verkeerd. En dat kost Suriname weer 13 miljoen om het te slopen en weer te bouwen. Hé, brother, zo lust ik wat van. Ja. U zegt dat meneer Santoki meer in het buitenland is dan in Suriname. U bent wel ontzettend goed geïnformeerd voor 100%. Iemand. Ik heb nog iets. De laatste vertrek van hem, die man, je kan zeggen, die man vertrok als een dief in de nacht. Want hij heeft niet gezegd van, ik ga naar Indonesië of naar Brazilië. Nee, Amangwe, buitenlandse media, die had het daarover. En zo weet men in Suriname, jongen, Santoki Kuebaka, waarom blijft hij niet in het buitenland? Dan zijn we van hem af. Want hij is meer in het buitenland dan in Suriname. En hij liep kondregi wamburichi. Ja. Mensen doen me een lol, hey. Ik ben blij dat ik niet in zo'n land woon. Ja, is dat zo? Ja, 100%. Ja. En ook kan. Wamburichi, kijk hier hoe dat kon man. Het kondregi. Nederland is zo'n klein land. De man doet in TV. Dat geld naar de staatskas gaat eind van het jaar. Zo min niet aan over. Zijn naam is Lucas Wakanjeng. Nou, geef me een bereik Suriname. We zijn rijk en nog eens rijk. Je hebt een journalist die heeft niks te doen. Suriname is 17e rijkste land ter wereld. Met dat soort kiskis-sanamasitaki. Weet je wat rijkste land betekent? Je bent 17e rijkste land, dat is mijn Pina. Pina, soms man ons absadenyante de op. Daar moet je niet met die onze commissaris 17e rijkste land, want we geven onze rijkdom weg. Wat zou er in Suriname moeten gebeuren? Wil het zijn dat u niet meer zegt als kritiek dat Suriname een brok op een natie is, meneer Steinbach? Nou, Suriname heeft nodig mensen die het land kunnen leiden. Met EI en niet met lange ei. Natuurlijk weten vele mensen niet wat het verschil is tussen lange ei en ei van kip. Lange ei is bijvoorbeeld bruin, die lijdt. Die is ziek. En EI is een leider die leidt, die geeft leiding. Dat heeft Suriname nodig en dat hebben we juist niet. Mensen die het zouden kunnen doen, die zijn allemaal naar Nederland getrokken, logisch. Ja. U bent ook naar Nederland getrokken, meneer Steinbach, 60 plus jaar geleden. 63 jaar, precies. 63 jaar geleden. U was een jongen van 18 jaar en u heeft het... waarom bent u uit Suriname weggegaan? En hoe bent u uit Suriname vertrokken? Want daar ben ik ontzettend nieuwsgierig naar. Oh, nou, dat is niet moeilijk te vertellen. Chimboyte, mijn vader had een bedrijf in Suriname en had hij 3 man in dienst. Maar mijn ouders die scheiden, dan... Toen ik jong, een vriend zei met ik ook dat naar de Brazilië. Binnen de kost dat mijn vriend Brazilië dat ik broer, ik denk dat ik me nou een Braziliaan. En ik zei maar deze man, ik heb zijn auto laten kopen. Dus toen ik begon als na kersten, dan kon ik bij de technische afdeling kon ik dingen met korting kopen. En die man heeft bij voor $1000, die man bij een paar $10.000. Ja. En dan zei ik mijn vader 15% korting. Dus dan meteen, want ik bij dat mening en dan ook is korting, dan mag ik zeggen, boy, me. Toen, man, die zo, wakka. Deze man krijgt zoveel korting, een paar $1000 krijgen we korting. En dan meer is, want de grootste deel krijg ik. Dus de man zegt, want toen is aan het imgona, paddy. Want dan krijg je discount, dat soort dingen zijn.
aan de Slangenhoutstraat naar Kerstendappe. Oké. Dus dat is zo, dat maakt dat jongen, wat bicara maar die naar Brazilië. Carnaval, check maar die eigenaar van dat schip, zei de kapitein, neem deze man mee naar Brazilië. Ik ben al voor 1,5 week daar. Dat we lopen zo we doen. Carnaval, met carnaval mee. Dan ga ik carnaval meemaken. Weekend dan man zijn met ik moet bij hem langskomen thuis. Met een taxi. Nee, naar Parama. Jumpen in een taxi. Taxi. En dan wacht die taxi op jou. Dan ben ik bakken naar een taxi. Ik betaal de taxi en dan ben ik zakcenten. Zodra je kom je bij mij langs. Want je laat die mensen $1000 verdienen. Ja. En het grijpstuivertjes aan de taxi. Ik kost gokom. Neem die man op de koop toe en zo. Dan heb ik wat je of mijn hallo bediende. Zit aan die kom. Zo die man. Bij mij komt, moet die man binnenkomen, bla bla bla, noem maar op. Maar heb je blaga bediende daarbij. Ja, ja. Is het niet kon, ik moet mijn zakgeld boy. En dat bij de Brasion? Ja, dus de eigenaar van die Braziliaanse schoenen die smokkelwaren naar Suriname brengen, koffie en zo. En dan hebben ze. Maar dat is helemaal, was dus ook corrupt eigenlijk, hè? Nee. Tolk die dat je die dingen kan kopen. Ja, Suriname was corrupt, want koffie is smokkelkoffie. Ja, dat moet me niet bij aan mij kunnen manifest. Alles wordt netjes op manifest gedaan, snap je? Okay. Ik ben gewoon een tussenschakel. Als ik het niet doe, de man Suriname verdient dan niks. Dus meer gewoon aan de Swinkri vertalen, dat soort dingen. Ik was niet corrupt. Hoe lang heb je het volgehouden? Want 16 jaar, Brazilië, je kon de taal goed, Portugees, hoe fala Portugees? Eu sim falo Portugees. Oké. En toen, hoe lang heb je het volgehouden? Want ik wil toch wel weten hoe je in Nederland op 18-jarige leeftijd verzeild. Ja, maar dan ben ik daar. En aan de schijken, toen had je, die was douane, de latere president, Jules Weidenbos, bij de douane. Dan had de boy Elstak, 2 broers heb ik mee in de padvinderij gezeten. Dus de Oesabo schreven, maar zat niet dat meer aan of voer, want je had een poosje niet en ieder mocht de schepen benaderen. Oh, ja. Maar dan had ik gemerkt dat Theatak Nederlands, daar heb je een paar stappen voor. Zo emigrant bij de school toe. Alfabetak Nederlands in Akondre toch of niet? Nee, meer tak Nederlands alles maar. Daar gaat het om. Hallo, nee, goedemiddag, bla bla bla, beleefd. Oh, nou, boeit, nou. Zo'n paampi, bla bla bla. En je bent beleefd, dus zeg je met de hoed in de hand. De mij met kip zagen. Snap je? Ja. Dus je wordt niet tegengehouden. Ja, en dat hadden ze ook nodig, want toen was al moestaki de vuil tegen Braziliaan. Snap je? Je moet met handen en voeten wijzen, dat kan allemaal niet begrijpen, joh. Dus dan, Braziliaan kon even, ja, bla bla bla. Dus dat zo, ja, die ingang, je wordt niet tegengehouden. Je mag aan boord gaan, wat de mensen bij die in ook niet. Snap je, dat soort dingen. Wat ik heb Tori dadelijk, want u heeft toch wel ook uw negatieve noot over Brazilië. U heeft daar ook het een en ander mee gemaakt. Oké, daar komen we straks op terug. En de reis naar Nederland, die route die u gevolgd heeft. 18 jaar, jonge kerel, niemand in Nederland neemt het besluit om naar Nederland te gaan. Vanuit waar bent u vertrokken naar Nederland? Ik monsterde aan op de oceaan. Heette dat schip, een motorschip Oceaan. Dus nou, een beetje groter dan Suriname, Aboto Suriname. Ja? Dat was nog niet. Dus dat type boterati. Dus kusters, coasters. Go naar Verenigde Staten, de hele kust, de hele oostkust van de Verenigde Staten, van Miami tot New York. En dan naar het Caribisch gebied, alle die eilanden van het Caribisch gebied. Soms Centraal-Amerika tot Suriname, Frans-Guyana en weer naar Brazilië tot Belém do Pará. En dan komen we terug, Frans-Guyana, Parbo, dat de man etiki houdt misschien in Suriname of in Guyana. Ja, dat de mij ook naar de Verenigde Staten. Maar dat nog bij de smokkellading. Wanneer wij de Verenigde Staten kwamen, dan hadden ze sigaretten in de tonnageruimte. Tussen het schip en de ruimte. Daar kon
de lading van een vrachtwagen kon daarin. Zo. En de officieren kochten sigaretten goedkoop. Toen kostte een pakje sigaretten een dubbeltje. Ja. En een hele slof, ja, een dime, een pakje sigaret voor 20. Je heeft ruim een US-dollar een slof sigaretten. Dus Nou. is lucratief. Ja, dat waren als je een lijn naar sigaretten, als je dat nog kon aanboord tapaboto, want de massa de kon je dat we vermoeden tabaka en dat de mensen zeggen tabaka. Maar die jongens die aan boord waren, ik ga zijn namen niet noemen, dan de mensen kon je dat hoe kan je dat tabaka even zeggen, een beetje slof, een beetje. Ik weet niet hoeveel slof sigaretten in dat ding zitten, maar zitten behoorlijk veel in. Hebben ze ook hetzelfde gedaan wat de kapitein en de andere officieren deed toen die aan land waren. En dan spreek ik af naar een toeman om die spullen van hen te verkopen. Ja. Maar de man pech. De man zei one deel, want toen heb ze maar de jongen ook zeggen, alla, pech hebben ze de mij aan boord. Hoe ga je doen? Ruim op hoor. De man jumpen overboord, maar wie is overboord gebracht? De man naar bemanning man. De man zegt, de man is bezig. Nou, ja. Hebben ze die jongens schoten komen, hebben ze een stuk of 6, 7 man aangehouden, opgesloten. En dan moet ik komen met minder bemanningsleden, want ze willen alleen Surinamers hebben aan boord. Niet de man zegt dat Engels, Frans, dat soort dingen zijn. Kijk even naar de vertellen, maar ik laat Jamaica andere mensen aan boord. Nee, die mij varen met minder bemanning naar Suriname om Surinamers weer aan boord te hebben. Surinamers waren hoog aangeschreven toen. Ja, dus omdat we het Nederlands, snap je? Dus de man, ik kies die vorm dat hij. Oké. Hebben ze bemanning, dus via de haven- en loodswezen, hebben ze gezorgd dat zij voor bemanningsleden zorgen. Dus dat de man met die 5, 6 man, dan maak je meteen met dat jongen. Wie vindt? De oceaan komt ik naar oceaan. Wat hij niet weet, mij ook mee toe. Wat is het verschil? En ik kende die mensen toch? Te hebben toch hallo, vrij die tori, bij San die man als soda vond. Bij die, want ik ben vertrouwelijk, meer nog vervoer nog maar, want die man gaat erachter komen. Snap je? Mensen altijd korting als het in het geroep dadelijk, zo atori bogie dadelijk. Dan, ik kom aan boord. Dan moet ik half afboen, dan moet ik vroeg, dan moet ik naar oceaan, met dat, is aan oceaan. Niet weten dat ik moet ik zo met man. Dan, het tweede stuurman, boy, je ken ik Kees, niet vergeet dat man het niet. En de host, Carlos, nou goed. Amantaki, je moet bij de oude naar boven en praten over een baan aan boord. Er is er nog ruimte voor eentje, die gaat de kapitein zelf uitzoeken. Dus een jong boy. Niet de oudere jongens. Dus dan, wie krijgt het dan nog? Een pluim. Beso in het tapaboto. Ja, maar stuur me tak mi mago, maar stuur me tak ja, later naar boven gaan, want pluim no aan me go aan boord als saka. Later dat je actie me look at boy meer actie, je durf, me pick you, maar me no pick you next, me shall expect. Dus me no pick you, dat me go naar kapitein gaat. Heb je paspoort? Me tak ja, het is thuis. Amatak, als de sodemieter, haal je hem op. Ja. En dan kom je terug. Voor 1 uur moet ik aan boord zijn met mijn paspoort. Ja. Ik wou met dat meegooid, met een taxi. Dan ik kan belt Kersten, want Kersten is goedkoopste taxi. Kersten naar 75 cent. En mijn karmening voorziening dat man ook schreven op rekeningen. Maar mijn vader kon op rekening rijden Kersten. Nee, Kersten was 60 cent. En Gonesh aan die straat bij de 75 cent. Alvast maar dat schiet mij niet te binnen. Dan ik al contact jongen. Mijn moet ik mijn paspoort aan kapitein Taki, maar mijn mag was net zo. Een jongen die ik kende, maar bij een nieuwe fiets nog geen 3 weken. Maar tak me leni mijn fiets, maar ik maar van Amerika je zo mooi een pikontje met dat is nou stoekongie. Ja. Dat is die ding met de maar Rutsch, nieuw Rutsch. Mi reis go also, nee, hij weet me op fiets verstaan, dat soort dingen. Mi go, ik kwam mijn paspoort halen. Wat? Je kan mijn paspoort? Nee, maar ik ga niet. Als verzekering, nee. Ik ben aangenomen op dat schip. Oh, Mipje Mrada moest komen naar mij om te kijken of het waar is. Ja. Mipje Mrada ben naar Oslo. Ja. Dan heb ik mijn paspoort.
En mijn kleding moet, dus met mijn hebben en houden moet ik aan boord komen. Ja. Heb ik gedaan. Ik kom aan boord. Kapitein Luku, oh, prima Amantak, maar het moet even verlengd worden nog. Dus over 5 maanden is het niet meer geldig. En dat verlenging moest komen. Je praat bij Aboma, die Millershan heette die man, geloof ik het. Milena fiets van me, ik naar burgerlijke stand. Het was nu president, het kabinet van president naast Fort Zeelandia. Aangebouwen dat hij toch? Ja. Dat ben ik dus go. Allemaal verleggen. Maar dat, je nou, moet we snel doen. Maar je zou dat met is, one of two batra koster. Koster joya, limonade, prata limonade. Tuurlijk, weet je, ik met jou heel bak, ik kon niet. Heb ik het gedaan, niet aan boord. Kapitein de Bip. En wat ik zo, dan vanaf 2 uur ga je niet meer van boord, je moet aan boord blijven. Ja, maar dat jongen, mina no, sanego, tabotego, maar aboto is ik. Vastberaden. Ja, kapitein, vanaf 2 uur mag ik niet meer van boord. Oké. Waar ik nieuwsgierig naar ben, want we gaan over Suriname, want je hebt kritiek op het beleid in Suriname, op hoe het gaat, op de mensen die het land besturen. Je hebt gezegd dat de vicepresident van Suriname Burichi is. Je hebt gezegd dat Sanusi een traveler is en hij reist met wat anders. Globetrotter. Ja, want wij vragen ons dan af, wat zou er in Suriname, die vraag is al een keertje gevallen, wanneer zou het volgens u goed gaan in Suriname? Wanneer zou Carlo Steinbach, die al meer dan 60 jaar Suriname verlaten heeft, met een gerust hart zeggen, het gaat goed in Suriname. Toen hij uit Suriname vertrok, was het wel goed in Suriname? Toen had je normen en waarden. We hebben altijd over normen en waarden. Toen ter tijd had je die, was aanwezig. Snap je? Dus in de zin van, het was maar, bigisma en pier eigen, je doet hem tjins aan het verkeerd, dan je rust, je take it easy, en je drip goeie, boren goeie. Snap je? Ja. Maar vandaag de dag, ik bigisma eigen, wanstaan je tegen van een ouder ziet eruit, van een matang of van een patang. Ik heb toch een mentaliteitsaandeel. Nu. Wat was de relatie toen tussen Hunnistanen en Kriolen? Ja, Afro-Surinamers. Neem de Kriolen, want niet ieder neger is een Kriool. Nou, dat weten veel mensen niet. We hebben dat woordje afgezworen, dat N-woord. Maar ik begrijp dat u bedoelt te zeggen, oké, niet iedere zwarte persoon is een Kriool. Ja, dat klopt. Een Kriool is een persoon met Europese voorouders. Ja? U bent dus een Kriool? 100%. Omdat ik weet wie ik ben. En wie bent? In mijn stamboom komt mijn opa een deel natuurlijk, een deel van mijn grootvader. Eén komt uit Afrika en de ander komt uit Nederland, Oosterbeek. Die kwam in, eigenlijk begint de geschiedenis van Steinbach in 1845 bij de mislukte landbouwkolonisatie. Omdat Nederland de mensen aan hun lot overgelaten had, is het niet doorgegaan, want de bedoeling was om 1 miljoen boeren in Suriname te sturen om landbouw te bedrijven. Nou, een landbouwland bij uitstek, hoe je het vindt. Ja, maar landbouw plegen is slavernij. Dan moet ik zeggen, maar die soanyang. Yes, en landbouw, alles maar, wacht dit op jou. Ja. Maar dan ben ik dat fabel, maar die staan ze, oké. Mijn grootmoeder bij Abkou, Abelevermerkie. Nelly Semil, Nieuwe Charlesburg, Abelibi, Abe Abkou na Rijnenweg, dat bij Bakassi, brandgroen toen naar Kou. En mijn oma die bracht iedere dag 2 liter melk voor ons, want wij woonden aan de Oude Charlesburg. Daar ben ik geboren. Oude Charlesburg. Weg, direct bij broodje nummer 5. Ja. En mijn oma bij Libi, die kon in een bocht voor een kreppie, kon een nieuwe kreppie. Heb je nog links of rechts en je rijdt lang neem je rijdt naka alsof mijn oma dat op die hoek. Dus dat je weet, ben ik grandma bij Libi. Ja, ik heb ze koud, Katoenstraat.
Ja, normen en waarden hebt u net laten vallen. Toen u opgroeide, 18-jarige jongen, toen waren er dus normen en waarden in Suriname. Volgens u is dat niet meer het geval. Nee man, dat heeft bestaan in woorden als aan dat is verouderd. Snap je? In Suriname bestaan er geen normen en waarden. Alleen heb je ook een gedrag van sommigen. Vooral bij meisjes. Want de man beleggt een president, dat keurt het goed. Dat is mijn emotie. Maar dan heb je schoolkinderen, ze emotie. Ik wil naar een uniform naar school. Maar in een tas, het een blouse. En kan er ook nog een japon of een broek. Dus korok mopo, ik kijk in Tori. Dan kan je teken ergens. Een biggie man. Ik wil naar in. Ja. Zij gebeurt. Die gaan naar een pensioen of weet ik veel. De mij goed doet in Tori. En dan maak je paaien. En als je maar ben je in mijn plein of want dan moet je beter, hey, dadelijk mijn Tori of daar of zo. Snap je? En meisje vinden een paar dollars. Oké. Hoe lang geleden bent u voor het laatst naar Suriname geweest, meneer Steinbach? Nee, goed. Je kan me kunnen nog mooi. Ik schiet mooi zo. Maar ja. Je schiet vol. Maar je hoeft niet vol te schieten. Ik heb er moeite mee. Ja, ik begrijp. De behandeling wat ik had mooi zijn. Ik begrijp het. Ik begrijp het. Het is niet om over naar huis te schrijven. Wacht een moment, ik een slok even. Ja, neemt u een slokje. Nee, maar even. Nee, vergas me dan aan dat hij. Neemt u een slokje water. Neemt u een Ik ben niet aan de Suriname gebleven. Mijn denk, ik ben naar Santo Domingo. Dan ben ik daar getrouwd. Oké. Maar omdat die administratief vind ik ze niet sterk. Nou, een pinakondre, mama, een skyline, daar kan Suriname niet aan tippen. Nee. Suriname, dat voor de gek is, hebben we geschreven. We hebben het op, ja. Vis en saus hebben. Je weet dan? Ja, maar waar waren we gebleven? Oh ja. Wanneer u dus voor het laatst bent gegaan. En die vraag heb ik gesteld met een bepaalde reden. Ja, dat mag. Omdat ik van u wil weten welke veranderingen u als u Suriname binnenkomt, toen u na lange tijd terugging naar Suriname, wilde ik van u weten. Wat voor innovatieve, wat voor verandering hebt u gezien toen u terugging naar... Nou, ik wil direct zeggen, ik heb teruggang gezien en niet vooruitgang. Kijk, in de wijken daarbuiten, daar zijn villa's gebouwd, maar dat zijn vaak niet gelden dat verdiend is, echt. Kijk eens, de grootste corruptieve organisatie buiten OM is de douane. Kijk, de huizen waarin die douanes leven, dat wil je niet weten. Die man heeft dat geld niet verdiend. Want de duizenden dollars die aan invoerrechten betaald worden, glijden in de zakken van deze mensen. Zo simpel is dat. Niemand hoeft me te zeggen van het is niet waar of wel waar. Je kan het zo ruiken. Want hij bepaalt van wat moet je betalen voor dit, wat moet je... Omdat Suriname steeds man inlegt uit Nederland naar een commissie. Er zijn een paar mensen die uitleggen. Jij alleen kan niet bedenken wat er gedaan moet worden, maar Suriname Mieuw legt uit. Dat ik hier aan het mag niet zo zijn. Die man gaat zorgen dat hij zijn deel krijgt. En in plaats dat je voor 2000 Golofoa import, je mag die 1000. En dan stopt die man dat in zijn zak. Want dat gebeurt daar. Ja, als het 10.000 is verdiend, is er maar 1000 in de kas. De rest heeft de man in zijn zak. Kijk, die landhuiden waar de douaneambtenaren in leven. Normen af Temi, dat na Eile verdient gespaard geld. Ja, maar de douane wang nee, maar zij dingen bepalen aan staatskas. Die man moet 10.000 betalen. Hey brada, geef 4.000. Dan mij put 1000 in haar kas. En dan put dat 3. En het raarverschil heeft Suriname misgelopen. Ja. Dus, en niemand let erop. Ja, douane. WAF-depressie waarvan u vindt dat er maatregelen genomen zouden moeten worden ten voordele van Suriname. Maar dat moet niet. Men heeft gezegd dat Suriname een beetje ontzettend hoog scoort wanneer het gaat om corruptie. Oh jee, meest corruptieve land van het westelijk halfrond, om eerlijk te zijn.
Zuid-Amerika konden we doen, maar het is nou een beetje op lager pitje. Hoeveel van die presidenten zijn niet veroordeeld in Suriname? Alleen Suriname, waman kirisma. Kijk, de mij strijdt neer Assani. Daarmee vind ik OM is een vreselijk corrupte organisatie. Die vorige president die heeft mijn neef vermoord. Vandaar mi en man niet dat omstroto ayapidi. Want je hebt Suriname niks gebracht. Toch de man die naar Baka Amandisi. Waar die man niks voor Suriname betekend heeft. Hij mocht niet reizen, hij kon nergens naartoe gaan. Meneer Navaning van Milo is deputy gaan. Hij wilde hem niet laten arresteren in Brazilië. Heeft hem laten lopen. De man een arrestering naar Schiphol. Heeft hem laten lopen. Met dank aan Van Milo. Welke president heeft volgens u Suriname een dienst bewezen? Die moet nog geboren worden, denk ik. Is niet één. Echt waar, niet één. Nog actie over Venetiaan. Want Nee, dat namelijk Saka president dat Suriname gekend heeft. Naar arrogantie, naar die lip. Sorry hoor dat ik het zo moet uiten. Maar ja. ik heb geen ander woord voor deze man. Omdat op het laatste Suriname, toen ik in 2004 in Suriname was, had er een overstroming plaatsgehad in Suriname, in het zuiden ergens. En dan had men geld bij elkaar geschrapen, geloof ik 20 miljoen euro. Toen vroeg Venetiaan of dat geld naar de regering toegestonden moest worden. We denken geen haar op ons hoofd die denkt eraan. Het gaat naar NGO's, niet gouvernementele organisaties. Jongen, even bekijken. Ik kies maar naar een ei. Vind ik hier alleen in tata naar een ei. En de tata chappen af in ik is nog een lotto. Nee, rot op. Meneer Steenbach, u, met alle respect, u heeft een respectabele leeftijd bereikt. En niemand heeft het eeuwige leven. Niemand heeft het eeuwige leven. Ik hoop van harte dat u nog heel erg lang blijft leven om uw opbouwende kritiek op Suriname los te laten. Maar laat mij u vragen, denkt u dat u een andere Suriname, een Suriname waar u trots op zult zijn, zal meemaken in uw levensdagen? En kijk, als ik meneer Belfort mag geloven, die heeft het steeds over, er komt een nieuwe organisatie met kundige mensen. Gelooft u in meneer Belfort? Meneer Belfort, ja, die is ABOP'er, maar die moet niks van ABOP hebben. Oké, Amana jurist, dus hij heeft een beetje kijk op zaken en een beetje, mensen vinden hem niet leuk, Amma kritiek, maar Amma doet positief kritiek. Amma legt uit, maar niemand luistert naar hem. Amma legt hem maar uit hoe dit, daar moet we nee, de meneer Arkina Amma, maar dat is typisch Suriname, hè. Ja. Amma die meka legt uit. Ja. Een paar korte antwoorden, want we lopen langzaam, maar zeker tegen het eind van dit fantastisch mooi gesprek. U denkt dus dat u het zal kunnen meemaken, if Gado Chibri want u een verandering in Suriname ten goede van land en volk? Nou, ik was laatst bij de cardioloog. Ik moest een MRI-scan doen. Toen zei de cardioloog van het leuk met u gepraat te hebben. Hoe lang denkt u te leven? 88 of 92? Nou, u zegt het al, nou, laten we denken van 92. Maar ik ga ervan uit dat van wel, want je hart doet het goed. Maar laatst zei die man van, mijn reketik wankelt, dus ik dacht, nou ja, ik ben zo oud, dus het kan gebeuren. Want die best mogen voorzien. Maar nee, ik ga vanuit dat je limiet 80 kan ook nog langer zijn. Bla bla bla. Ik dacht, oké, let's go for it then. Dus ja, maar we bepalen niet hoe lang dat duurt, snap je? Nee, maar het gaat erom dat als u denkt dat u de Suriname in betere tijden zal meemaken. Los daarvan, u heeft ook in andere landen gewoond. Hè? Kunt u ons in een notendop vertellen hoe u in die landen terecht bent gekomen? Van Brazilië hebben we gehoord, maar daar hebt u de meest negatieve ervaring mee gemaakt. Jeetje, ik ben een president van mij. Ja, allemaal gewoon naar zo'n voerman. Is illegaal goud, wordt weggedragen. Ik heb in de Dominicaanse Republiek gewoond. Heb ik wel positieve ervaringen. Daar moeten we eerlijk zijn. Ja, alleen administratief, ik vind dit zwakkie. Net als Suriname zo'n beetje. Want als ik jou mijn
ID geef om mijn naam over te schrijven, dan ga ik vanuit dat je het juist doet. Soms ben ik een Jamaicaan, soms ben ik een vrouw. Ja, op mijn documenten van het ziekenhuis. En soms heb ik mijn 3 voornamen, niet mijn achternaam erbij. Want ik heet Carlo Nel Severinus, want dat is Severino, dus is ook een achternaam in het Spaans, hè. Ja. Dan met dat migado, jongen, if me dit, ja, this must me not offend me. Want deze man heet zo en ik heet niet zo, dus dat soort dingen. Toen dacht ik, en ik heb colitis ulcerosa, een darmproblematiek, de ziekte van Crohn. En dan moest je opgezette tijden laten controleren dat hij mij doet. Hoe heet het nou weer? Het heeft te maken met voedsel, nee. Maar dan kijken ze via een scope in je darmen. De naam is me even ontgaan. En dan zagen ze van, ik heb polypen in mijn darmen. Dus, maar incubatietijd is 15 jaar. Was ik vergeten dat mij dat had verteld. Ja. Dus ik ging elke 3 maanden moest ik mij in het ziekenhuis melden. Wat gebeurde? Ik betaal ruim 6.000 peso. Dat is ongeveer zo 120, 125 euro. En die doktoren verdienen niet geweldig. Dus ik was zo een beetje money bringing in voor die dokter. Een cardioloog. Ja. Maar dan kon ik denken, wacht even. Maar hij was het gewoon. Ja. En dan maakte hij gekleurde foto's. Dan maar nog niet de kleurfoto's. Bezorg me dat er te kijken. Ik heb polypen daar. Maar die stellen niks voor. Maar die dokter zei, je moet weer komen zodat hij kan kijken. Maar ik dacht, no, meneer, kom hoor. Want hij heeft 15 jaar volgens mij voor me. Dus mij beg you. Dus zo, maar ben ik hem 10 jaar niet. En dat was Venezuela? Nee. In de Dominicaanse Republiek. Dominicaanse Republiek. Ja. Wat hebt u, tot slot, we naderen het einde. Wat hebt u meegemaakt in Brazilië? Wat hebt u meegemaakt in Brazilië dat u zo gegriefd heeft? Oh ja, zeker. In Brazilië had ik een afspraak met een paar lui, met een Duitser, een Amerikaan, een Nederlander en nog een buitenlander, ja, die geen Braziliaans spreken, want Brazilië is Braziliaans, Portugees spreken ze in Portugal, ja. Dus ik zou voor hun vertalen wat er gebeurt, snap je, zijn zakenlui. Ja, is wel tof. Ja, dus dan maak je zo'n bigité hotel. Dus zeg maar, tafel 23 of 32 is gereserveerd voor ons. Dus de man zei me van dat ik moet bellen. Dus had je geen mobiele telefoon. Dus we hadden een telefooncel opgezocht. Dan ik bel. Dan man zei me moest go een hotel Guaracino, weet ik veel. Maar tafel 23 of 32. Ja. Dus dan weet ik dat Tim dat bij me gewoon over een half uur, kwartiertje komen ze aan. Want ik hou van op tijd zijn waar ik moet zijn. Dus dan ben ik in een hotel. Goeiedag, dan ben ik stond. Maar ik zei me, doe je me stond. Dat ben ik op. Maar ik na jammy stond. Maar bel me op. Nee, me. Maar waarom lek me nou voor me of zo? Me op ook. Maar no, if me kwede man ook kwede man ook kon. Ja man, ik me schrijf van die blakken. Maar me weer gewoon netjes morgen, maar me weer netjes. Ja. Weer orga. Maar vind me goed eruit. Jongen, me heel vroeg me probeer met de croissantja. Dat kan inderdaad traumatisch zijn. Ja, nou moeilijk, Tori. Daar ben ik soms tegenover gaan wachten. Tegen mijn comité, taxichauffeur. Want toen dat tegen zo'n man kon, me dit dat abracé. Dan kwam die man samen bij jak me gue kontai me met dat kamoro bet you gue. Mine ook mee naar je nou pe. Moest zorgen dat naar mijn naam. Mooi zo. Die mensen die de tafel hebben bestellen gaan niet meer bij jou komen, want ik ben daar weg. Ja, mooi, klaar. Luistert u, meneer Carlo Steinbach. Het einde is sneller gekomen dan dat wij verwacht hadden. De tijd is om. Ik ga u bedanken dat u uw bijdrage hebt willen leveren in onze talkshow Talk to Me. En laatste vraag, korte antwoord. Over het algemeen zegt men dat de mooiste vrouwen ter wereld
zijn persoonlijke ding misschien, Surinaamse vrouwen zijn. U bent... Nou, zijn ze niet in de Dominicaanse Republiek geweest? Oké. Je hebt wel een mooie variatie van vrouwen. Dat minolegio. Maar tegen echt een mooie vrouw, meneer. Je lijkt naar Smamik, denk aan een map, hoe uit de beer. Naar Santo Domingo, blaka vrouw, naar langa wiri, aan een persen wiri, denk je, skuli. Blaka Sma, blaka India, echt waar. Hindustani. Denk je, Hindustani. Ja. Maar naar blaka Sma, blaka India. U bent een hele vitale man. Ik ga u bedanken voor dit interview. En ik ga de schepper vragen om u nog lang voor ons te bewaren. Ik zou zeggen, blijf kritiek leveren. En meneer Steenbach die wordt nu op het matje geroepen waarschijnlijk voor het feit dat hij vindt dat... Meneer Steenbach, dank u wel. Dank ja hoor. Dank u. En, ja. Tot de volgende keer dan maar weer. Ja hoor, ik ben altijd te bereiken. Dank u. Dank u wel. Aboom. Kijkers en luisteraars van de talkshow Talk to Me via Cultura TV. U wordt ook bedankt voor uw aandacht. Reageren kan. En u zult zo meteen zien waar u uw reacties naartoe kunt sturen. Ik zou zeggen, tot de volgende keer. Tot snel weer. Dag. Jonge Gilio, wat een...